allemaal. Het is vandaag weer tijd voor mijn opgemaakte producten. Het zijn opgemaakte producten van de maand augustus, maar ik ben een deel van de maand op vakantie, dus ik neem het iets eerder op. Maar zoals je ziet is het genoeg, dus laten we maar gewoon beginnen, zoals altijd. Ik heb één product van Niels er even bij ingedaan. Gewoon omdat ik dacht, oh ja, dat kan ik ook wel een keer laten zien. Dit zijn namelijk degene die we eigenlijk bijna altijd gebruiken. Dit zijn de Huggies Pure. En dit zijn hele fijne luierdoekjes. En hij heeft eigenlijk nog nooit iets van luieruitslag of zo gehad. Ik klop het even ergens op af. Op een bank weliswaar, maar goed. Dus, nou ja, wij zijn er blij mee. Dan, oh ja, deze halen we altijd bij de Action. Dan, oh nee, ik heb twee. Nou, wat ben ik toch aardig geweest. Ook deze is van Niels namelijk. En dan de rest is gewoon van mij, volgens mij. En een klein beetje van Sven aan het eind. Dit is de Nature Baby Care Eco Rash Cream. En dit is gewoon een luiercreme. Dus die doe je op de billetjes voordat je de luier omdoet. En deze is gentle on your baby skin. Perfume free en no, zeg maar, geen parabenen en parfum vrij. En deze kopen we altijd bij de Eco Plaza. En nou ja, deze combinatie werkt hemels en hij heeft eigenlijk nooit ergens last van. Dus dat is heel fijn. Dan voor mij. Ik begin met een shampoo. Dit is de Kerastase Crystalliste. Dit staat zeg maar in drie delen het woord. Dus het, ik weet niet of je het kunt zien. Crystalliste. En deze heb ik al heel lang, had ik die staan. Alleen hij staat altijd bij mijn reisverpakkingen. Maar ik merkte dat ik hem nooit pakte omdat ik er dan weer geen crèmespoeling bij had. En ik heb wel zeg maar andere setjes. Dus dan neem ik gewoon een ander setje met shampoo en crèmespoeling mee. Dus ik dacht, weet je, ik ga deze gewoon een keer thuis opmaken. En ik vind hem echt heel fijn. Hij ruikt echt heerlijk. Gewoon, ja, ik weet, gewoon lekker een fris zoete geur. En hij is speciaal voor lang fijn haar. En dat heb ik natuurlijk. Dus ja, ik vond het wel een fijne. Hij geeft... Er staat Luminous Perfecting Shampoo Free Flowing Lightweight Hair. En ik heb hem nu niet gebruikt, maar de afgelopen dagen, of tenminste de afgelopen keer dat ik mijn haar was er wel, maar dus de afgelopen keer niet. Maar het maakt inderdaad je haar gewoon lucht en glanzend en prima eigenlijk. Dan een doucheolie. Dit is de Ritual Sakura Spring Organic Rice Milk and Cherry Blossom Foaming Shower Oil. En deze vind ik super fijn. Er zit nog een heel klein beetje in, maar dat kreeg ik er niet uit. Omdat dat dingetje niet hier wel in zit. Maar het is een heerlijke... ik heb hem ook opnieuw gekocht. Degene die ik nu heb is iets anders. Want de verpakking is veranderd. En de olie die hierin zit is gewoon kleurloos, zeg maar. Maar degene die ik nu heb is om een of andere reden rood. Daar heb ik het al eerder over gehad. Vind ik echt heel smerig eruit. En als je dan van die rode olie op je hand lijkt als je bloed op je hand doet. Maar goed, anyhow. De geur is wel heel lekker. En ja, love it. Even kijken. Mijn favoriete dagcreme. Dit is de Olaus Total Effects 7-in-1. En dan de parfumvrije variant. Ik vind deze heel fijn. Ik heb hier nog 2 of 3 verpakkingen van staan. Ik hou ervan. Dan babyolie. Die is niet voor Niels, maar die is voor mij. Dit is de Johnson's Baby Oil. En dit ben ik eigenlijk sinds, ik denk ongeveer mijn zwangerschap gaan doen. Oh, daar is Mittens. Sinds ongeveer mijn zwangerschap gaan doen. En dat is, als je uit de douche komt, gewoon direct op je natte huid breng je babyolie aan. En that's it. Dan dep je je huid droog en sessa. Ik vind het fantastisch. Ik vind het echt een uitkomst. Het trekt heel snel in. Je huid wordt er echt super zacht van. En ja, nee, ik word er heel, heel blij van. Dus ik doe dat ever since. En dit is denk ik mijn tweede verpakking. Ik vind het echt... ik doe ook nog steeds wel gewoon... als ik zin in heb, douchen. Want wat ik... ik vergeet soms me niet direct af te drogen. Dus dan zeg maar, dan droog ik me af en denk... Oh nee, dan had ik de olie nog willen doen. Maar je moet het echt doen als je gewoon nog nat bent. Dus soms vergeet ik dat. En dan doe ik gewoon normale body lotion ook prima. Maar ik vind dit eigenlijk het fijnst. Dan, nou ja, het is niet echt opgemaakt, maar wel deze is klaar. Dit is de Hema wimperkruller. En die heb ik altijd, ik heb ook alweer een nieuwe gekocht. En op een gegeven moment dan is dat kussentje is zeg maar zo gaar dat zeg maar, als je dan je wimpers probeert te krullen, dan, ja, dan werkt dat niet meer. Omdat dat kussentje zeg maar zo zacht is geworden dat
je wimpers gewoon niet meer lekker klem tussen komen te zitten. Dus dan is het tijd voor een nieuwe. En soms vervang ik het kussentje. En soms kan ik mijn vervangend kussentje niet vinden. En nou had ik dus een nieuwe gekocht. Maar daar hingen niet nieuwe kussentjes aan. Maar goed. Zo'n wimperkruller is een eurotje of 5, denk ik. Dus als ik die eens in de 2 jaar een keer vervang, is dat ook niet zo heel erg. Mijn toner. Dit is Estée Lauder Perfectly Clean. Gebruik ik altijd. Ik kan heel vaak voorbij zien komen. Ik ben gek op de André Lon 1 minuut maskers. Dit is de Keratine Repair. Het maakt me eigenlijk niet zo heel veel uit welke. Ik vind deze fijn. Ik heb volgens mij nu de Oil and Care. Het is me ook altijd compleet onduidelijk wat het verschil is. Maar volgens mij doen ze niet superveel. Behalve dat het gewoon wel lekker verzorgend voelt. En je punten worden weer een beetje minder touwig. Oh sorry, dat is mijn haar. Zit echt niet. Ik weet niet wat ik heb gedaan. Ik heb het gisteravond gewassen. Daarna ben ik nog een kroeg in geweest. En ja, ik rook niet en ik heb ook niet bij rokende mensen gestaan. En ik heb ook alleen maar in de kroeg gestaan waar je niet mag roken. Maar toch ruikt het naar rook. En toen ben ik vanmorgen gaan sporten. Toen heb ik het in de knot gedaan. En nu ziet het er zo uit. Dus het is het niet helemaal. Dan de Dove Summer Glow. Inmiddels is er hebben ze een nieuwe verpakking. Het is nu een tube. En die heet Summer... Nou ja, ietsachtig. Waar ik op zich heel blij mee ben. Want deze is zoals eigenlijk altijd niet helemaal op. Om een of andere reden, wat je ook doet, het laatste stukje krijg je er gewoon nooit uit. Dus je kan schudden, je kan hem 100 jaar op zijn kop laten staan, maar dat krijg je er gewoon niet uit. En dit is dus een zelfbruinende body lotion. Ik gebruik altijd die voor de normale tot donkere huid. Dat is iets psychisch. Ik denk dat hij die lichte, die doet vast te weinig. Dus ik ga altijd voor de donkere. En nou ja, dat geloof me, dat ziet er echt super natuurlijk uit. Zeg maar sprays of zo zijn veel heftiger. Dit is een heel subtiel effect. En ja, ik hou hiervan. Kijk, dit is de Heavy Duty. Dit is de Garnier Ambre Solaire Natural Bronzer zelfbruinende spray. En dit is wat ik eigenlijk altijd op mijn benen gebruik. Mijn benen, heb ik al vaker gezegd, kleuren niet van zichzelf. En ja, dan heb ik zelfbruiner nodig. Want anders heb je zo'n bruin lijf of die witte benen eronder. En dat vind ik niet zo heel erg charmant. Dus dan gebruik ik deze. Ik had er nog een paar van L'Oréal, maar ik vind deze is echt by far mijn favoriet. Er staat frisse geur. Nou ja, dat zou ik niet willen zeggen. Maar goed, het is verder natuurlijke bruine kleur zonder strepen. Droog snel. Het is allemaal op zich waar. En dat zonder strepen alleen als je het goed aanbrengt. Dat is gewoon oefening baart kunst. En gebruik met mate. Niet meteen die halve fles leeg spuiten op je benen. En wat ik altijd doe is het echt per sectie. Dus ik doe eerst mijn ene onderbeen, dan mijn andere onderbeen. En dan mijn ene bovenbeen, dan mijn andere bovenbeen. En niet meteen één heel been willen doen, want dat wordt een drama. En smeer altijd van tevoren even iets van body lotion op je knieën en op je hielen. Want anders dan wordt het er niet heel erg charmant op. Dus deze, love it. Dan, deze heb je ook al heel vaak voorbij zien komen. Dit is zo'n handzeepje van de Hema die ik altijd heb. Oh, en er is er nog één. Ze staan bij ons in het toilet en in de badkamer. Dus ja, soms is ze allebei tegelijk op. Kruidvat. Wattenschijfjes. De Sensodyne Repair and Protect. Nou, dit is niet mijn favoriet. Mijn favoriet is de Sensodyne Whitening. Dit is de Repair and Protect Whitening. En ik vind de Repair and Protect gewoon minder fijn. Dat kan. Dan 2 keer L'Oréal Elvive Total Repair Extreme Ultra geconcentreerde SOS verzorging. Hele mond vol. Ik heb ze net weer gekocht. Ze waren weer in de aanbieding en dan sla ik altijd in. Ik vind het hele fijne, supersnelle soort mini maskertjes. Wat ik doe is, ik breng een beetje aan en ik doe dan op de onderkant, zeg maar eigenlijk vanaf hier, zeg maar, breng ik het aan naar beneden toe. En dan spoel je het eruit en je hoeft dus ook niet te wachten. Dus die doe ik ook vaak als ik haast heb, bijvoorbeeld door de week of zo, dan heb ik geen zin om mijn masker te laten intrekken. En dan doe ik gewoon dit en het werkt fantastisch. Voor 3 dingen van Sven. De Nivea Deo, de Sensitive Protect. Ik gebruik op een of andere reden mijn rechterarm niet vandaag. Ik doe alles met links. Ik ben rechts, maar het maakt niet uit. De Jordan Thin tandenstokertjes. En de Toothpaste Aloe Vera. Deze haalt hij altijd bij de Ecoplaza. Ik moest er echt niet aan denken om aan mijn tanden mee te poetsen. Maar hij vindt het prima. En dat was het. Ja, nu zit alleen nog die ding van Sven erin. En dat is alles wat ik de afgelopen maand heb opgemaakt. Ik hoop dat je het weer leuk vond om te zien. En ik weet niet waarom ik zo
nou, zou klinken, maar volgens mij, nou, heb ik al eerder gezegd, volgens mij een soort van chronisch verkouden inmiddels. Totdat Niels dat niet meer is. Ik hoop dat jullie het weer leuk vonden. Ik wil jullie ontzettend bedanken voor het kijken. En ik wil jullie een hele fijne dag wensen. En ik zie jullie snel. Doeg! En dit vind ik echt een hele fijne lipgloss. Die ook je lippen meteen verzorgt. Met een heel subtiel roze tintje. Het is een soort sponsje waarmee je het aanbrengt. En eigenlijk is hier een hele fijne budget dupe van. Die ik nu even aan het zoeken ben.